Er is natuurlijk onlangs aardig wat commotie geweest over jullie vader, over in ieder geval het graf van jullie vader. Hoe hebben jullie dat zelf ervaren? Kijk, ik vind wel dat mensen moeten begrijpen dat mensen die zich echt fan noemen en zoiets van ons wegnemen, dat ons heel erg veel pijn doet en zo, weet je wel. Wij vonden het heel erg fijn om af en toe daarheen te gaan en ons dingetje te doen, weet je wel. En als dat dan van ons af wordt genomen, dat we dat nu niet meer kunnen, dat is ja, iets waar, er zit nog steeds een soort van woede daarvan in mijn lichaam, weet je wel. Dus ik vind wel dat er wel eens een keer gezegd moet worden dat het ook asociaal is wat er is gebeurd, ja. Die oude is bij ons het gesprek van de dag. En ja, dat is gewoon zo. Maar wij proberen het wel echt gewoon een plekje te geven. En we proberen nu voornamelijk aan de leuke dingen te denken. Want we worden toch vaak genoeg geconfronteerd met de slechte dingen. Dus dan proberen wij gewoon maar met de leuke dingen eraan te denken. En ja, het gaat eindelijk wel goed echt met ons. Gewoon ook echt met z'n drieën. Dus ja, we zitten lekker in ons vel gewoon. Wij genieten heel erg van wat we aan het doen zijn op het moment. En ja, we hopen gewoon dat we dit tot aan onze dood mogen doen. Dus ja, we willen ook niet te hard van stapel met alles lopen. Zo. We zijn allebei nog jong, dus we hebben nog zoveel weet je wel, leuke dingen te doen en zo. Weet je wel. Het hoeft niet in één keer allemaal snel. We zijn nog jong, dus we hebben gewoon heel erg veel mogelijkheden. En ja, weet je wel, we staan nou aan het weet je wel, begin van onze carrière. En ja, we genieten er gewoon heel erg van. Dat is gewoon het enige woord, we genieten.